Grietje Griezen bij hem. Maar je hem net spelen. Nou even net. Nee, want je had druk met horen dingen. Ja, wij onder de oren muziekmerk organiseren wij. Muziek en Sa. Dus ik heb hier een affiche. Dat is de tweede editie vorig jaar ben we maar begonnen. Een merk van nij en tweedehands muziekinstrumenten en alles wat er met de maatje heeft. En dan kom ik gitaarbouwers en basgitaarbouwers en er wordt live spelen. Dus het is eigenlijk bedoeld als een soort leuke dag van muzikanten. Kerst elkaar ontmoeten en kerst babbel houden over muziek en Sa. Hoe ben je er zo bij kan plinnen hier? Nou ja, we maken een beetje naaie dingen betinken. Dus nou ja, zo zijn we altijd wat bezig. En we hebben zelf vaak een grote zolder vol met speel waarvan is nooit kwijt. Volgens mij alle muzikanten. Ja, ik denk het ik. En ja, daar gingen we vanuit. Dus dachten we, nou, laten we eens wat betinken. Respons wie vliegen hier heel aardig, denk ik. Maar ik wat bekend worden natuurlijk. Hè? Ja, het moet wat bekend worden. En vorig jaar zeiden we van, nou, we doen het in ieder geval hier nog. Om te zien hoe het dan is. En dan showen we allemaal verder. Leuk. Ja, dus zei het wel even een beetje. Wat kun je meestal precies verwachten? Wat voor roemte is het? Het is de Treemter in Balk, een hele mooie rommenseel. Dus we hebben er 40 meter stand. Dus er staan allerlei verschillende standhouders. En er wordt spelen. Onder andere een van de Rozenberg trio. Die stiet een mooie collectie Zigeuner jazzgitaren. Maar die komt zelf ik te spelen. En ik ben nog 2 duo's. Onder andere Gjold de Jong komt ik te spelen. Dus het wordt gewoon een hele gezellige dag. En het is bedoeld om elkaar te ontmoeten. Mooie muzikantendag. Zie ik nog te denken. Het wordt hier een grote muziekpraterij natuurlijk. Ja, natuurlijk. Ja, daar is het voor bedoeld. Ja. Hoe zit het met jou? Hast je instrumenten of dingen die zeggen, oh, die wok kwijt en net? Nou, er stiet nog een elektrische gitaar. Die mij wel voort? Nou ja, die hingen tot de morgen. En die broek ik net zo. Het is, Elementen werk je nog? Ja, hij is haast nog nee. Ja. Maar mensen gewoon spontaan komen met hun instrumenten of hier ze zich van tevoren op? Ja, maar... Nou, ze moeten eigenlijk op, ja, maar mocht er iemand komen die had dan wat spul, dan kan dat wel even bij u op een stand of zo. Het is echt voor de liefhebbers, hè? Het is voor de liefhebbers. Oud spul, curieus spul. Ja, maar ik nij. En dan zit ik wel muziekwinkelen, kan ik bijvoorbeeld nijspul krijgen. Hè. Dus ja, er is echt van alles. Voor alle muzikanten is het gewoon een heel interessante dooi. Van holet tot holet. Van Ian tot 6. En vreeg je hem entree? Ja, €2. Ja. Nou, Ja, maar een beetje bekostigen wordt het, toch? ja, toch? Ja, daarom. Ja. En je vertelt je net onder de economie daar, dat de gitaren verkocht worden? Nee, Geen percentage. nee, voorlopig net. Nee, we wordt ook gewoon sa. Hast je morgen zelf nog wat te keer? Ja, ik heb een hele hoop spul te keep. Ja, zeker ja. Dus geïnteresseerden die maar langskomen. De Treemter, mooi mee. Speciaal voor muzikanten. Of... Oorwieken snijden is het pas, ja? Oh, nee, sorry. Ja, ik haal het er ook. Ja, Santje in april. Sontje in april, zet het in je agenda. Uw festival, Willem, Mij nog even, ja. 26 juni in het Theater Tuneries, Friesk op Ries. Uw festival, Frieske muziek. Dus ik zou zeggen, komt allen. Dit wel op je site via de informatie. Ja, daar zit alle informatie. We hebben een eigen site van het festival. Frieskopries.nl. Ja. Let nog even zien, want ik vergis me al. Het is 9, dus Sontje in april, heel duidelijk wezen. Maar je kan er al een week even nog wennen. Van Ian, want 6. En meestal kisten nog op, ja, maar... Ja. Ja, ze mogen komen hier, dat is prima. Gewoon een leuke muzikanten mee. Een fiche van Jem. Ik hoop dat hopelijk. Ah, hing je maar op, Jan. Ja, prima. Dankjewel. Waar maak je hem nou nog in, Vrede mee? We moeten nou weer een huis om te repeteren. Goed zo, succes. Oké, dank je. Grietje Gries en nog zomaar even op hun site.